Jan Baars had graag met zijn vrouw oud willen worden in hun geliefde huis. Maar dat wordt moeilijk nu er een snelweg naast hun tuin wordt gelegd. Ik zat hier lekker rustig en nu wordt me dit aangedaan. Dat doet me vreselijk pijn. De nieuwe A9 is nog in aanbouw, maar het viaduct dat langs hun huis loopt wordt morgen geopend. Jarenlang strijdt Jan al tegen de plannen van Rijkswaterstaat. Zonder resultaat. Rijkswaterstaat zet ons gewoon een mes op, ons strot. We kunnen er geen kant heen. En dat is omdat ze zo machtig zijn. In mappen heeft Jan alle bezwaarbrieven bewaard. Ook de foto's van toen heeft hij nog. Nou, zo was het ooit. Mijn voortuin en mijn uitzicht vanuit huis en uit de slaapkamer. Ja, dat. Je bent al zo lang aan het boksen en het haalt allemaal niks uit. Jan en Riet maken zich vooral zorgen over het lawaai van de auto's, de luchtvervuiling en de koplampen die straks de kamer inschijnen. Morgen begint de ellende van het verkeer. In het tracé van A9 is dit de slechtste accommodatie om te wonen straks. Het huis is onverkoopbaar geworden en daarom is de schadevergoeding van 85.000 euro die zij kregen voor het echtpaar niet voldoende. Het wordt nooit meer zoals het was. Ik hoop dat er een ambtenaar op staat die zegt, dit kan niet. Die man moet geholpen worden. Maar ik ben hem nog niet tegengekomen. Ik weet ook niet of ik hem tegenkom. Maar ik zou het wel leuk vinden als iemand het lef had om het voor me op te nemen. En die is er nog niet.